Een weekend lang skitterie het 10 gondels weer in Droegeham. Voor de 56e keer wordt de gondelvaart op wielen in het dorp organiseren. En de aftrap wie mij mooi waar. Oh, enorm leuk, jongen. Het is altijd super spannend dat het dus wel lukt, maar het is dus lukt. En als ik dan weer zie wat er staat, jongen, dat rekent me altijd wel sabot. Dat ik van dit is dus gewoon wel lukt als lied het dorpje. En zo grote ween. Dat is, ja, daar kan je alleen maar heel trots op zijn als voorzitter. Duizenden muziekers komen naar Droegeham om te genieten van het evenement en de pronkstikjes van dit hier te bezien. Ja, allemaal verschillende thema's. Zoals dieren, je hebt dingen van films, zulke dingen. Dat is heel interessant. Heel mooi. Ja, ik denk dat er een hele protte werk om besteed is. En ik denk ook dat gewoon alle gevoel erin leidt. De blijheid en de beleving die er op dit moment natuurlijk ook bij Bern is. Oerl is gewoon geweldig op tas, jongen. Weer de figuranten prachtig mooi om te zien. Maar ook bij de bouw van deze gondel ging er wel iets mis. Want u ziet natuurlijk die twee... Burgemeester Jouke Douwe de Vries, het eerste hier van jou gondelvaart als burgemeester. Hoe is dat? Ja, fantastisch. Mooi. Echt hele mooie gondels. Heel grut. Prachtig in het jacht. Ja, en dus ja, dit wordt heel dreig om daar, want bij mij heb ik nog een rol als jury. Ik zou het in Jildau, de bendeburgemeester, Thomas maar even het kwart nemen, want ik ken hier hartstikke een karim uitzien. Maar ik geloof dat zij wel wat ideeën had, dus dat is wel mooi. De musketiers Mario Kart. Gansbord vond ik heel erg mooi. Dat is heel erg leuk. En Mario Kart vond ik erg leuk. Verbaast het u elk jaar weer wat ze kunnen maken met zo'n dorp? Ja, absoluut, absoluut. Dus echt, ik weet dus zelf hoe het een beetje gaat, wat er voor gedaan wordt. En het is echt heel mooi werk. En dat was weer voor u de jeugdkwam Crescendo.